ik mee een hutje op wat koekeloeren en bonjour. Geluk me na, daar sta ik al was op de kop en alle remmen die gaan los. Dat geeft bij mij vanzelf, ik gooi er tegenaan. Het mooie is, ik leer helemaal niks van. We hebben de kolder in de kop en drinken door een glasje op. Het is helemaal te gek, al de jongens krinten weg. Het is zoals in de bol geslagen, maar dat kunnen we schoon verdragen. We zijn nog jong en we willen wat, en die ons kennen, ja, die weten dat. En als je mee daar zit, dan denk je misschien, wat en de rare, een halve garen. Ik kan het ook wel zeggen, ja, het doet geen pijn. Gewoon eens even anders zien. Met mij kan ik nog zeggen, is hier helemaal niks mis. Ik zou je adviseren, probeer het zelf eens. La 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 la. We hebben de kolder in de kop en drinken door een glasje op. Het is helemaal te gek, al de jongens krinten weg. Het is zoals in de bol geslagen, maar dat kunnen we schoon verdragen. We zijn nog jong en we willen wat, en die ons kennen, ja, die weten dat. Liegen met hier nog ander, dus hoe je dat wilt zien. Ik zeg maar altijd een beetje gek, is zo gek nog hey. We hebben de kolder in de kop en drinken door een lekker glasje op. Het is helemaal te gek, al de jongens krinten weg. Het is zoals in de